Op een gegeven moment is het een tochtig stationsplein. Op een gegeven moment een soort van rare warme wind van alle kanten. En de lucht werd wat helderder. Het was natuurlijk droog weer, maar het werd nog wat helderder. En mijn blik werd onwillekeurig naar het beeld getrokken. En ik zag uit het rechteroog dat daar vloeistof kwam. En ja, ik denk dat het gewoon tranen van Keno zijn geweest. Buma was niet de enige. Diverse getuigen en filmbeelden bevestigen zijn verhaal. Het is echt heel bizar. Ik heb nog nooit zoiets eerder gezien, meegemaakt of wat dan ook. Er kwamen echt tranen uit. Dan ben ik niet zo gelovig natuurlijk. Dus ik ben ook nog om dat beeld heen gelopen. Dus ik denk van ja, dat zal allemaal wel. Misschien hebben ze daar een gaatje in geboord. Maar dat was dus niet het geval. En dat was ook nog eens een droge dag. Ja, ik ben nog steeds van onder de indruk. Ik ben een ongelovige Thomas. Maar ik sta nog steeds een beetje te trillen. Buma vindt de tranen zelfs op in twee buisjes waar normaal gesproken joints in zitten. Een van die buisjes staat bij het beeld, waar inmiddels ook kaarsjes en bloemen zijn neergezet. En wat had u gisteren gebruikt? Helemaal niets. Daarna heb ik wel een biertje gedronken, inderdaad, van de schrik. En bij de coffeeshop heb ik ook niks gebruikt. Er zijn prima buren, maar ik koop er nooit wat. Ja, ik heb gisteravond wel even een biertje opgedronken. Van, wat is hier aan de hand? Nee, ik denk dat dit een hele goed uitgewerkte, uitgedachte stunt is voor iemand. Is het mirakel van Haarlem of een hele goede stunt? Dat is natuurlijk de vraag. Tijd om zelf even de proef op de som te nemen. Dan zien we geen water. Is het zout? Ja, zoutig. Ja, proberen. Het is ook wat dikker dan water. Er zit een raar smaakje aan. Het is geen normaal leidingwater in ieder geval. Nee. En het smaakt ook niet naar water wat heel lang in het beeld is geweest. Nee, en als het er overheen had gelopen, als het achter de ooglid had gezeten, dan had er misschien een metaalsmaakje aangezeten of zoiets. Het is heel eng geweest hoor.